In ieder geval ben ik er in de tijd maar begonnen omdat ik een auto hebben moest om wat in om te racen, zeg maar. En ja, dan kregen we dat we hier van de Good Capers en het simpelste eigenlijk. Dus dat we al vrij gauw een keverke. En ondertussen het wel aardig uit de hand doen, hè? Ja, zag je dat, hè? Je komt al die gouden handeltjes in en dan moet je dat ik altijd bij mij heb. En dan is het hak weer vol en dan moet er weer wat verkocht worden. En riet het al hier naar wat? Ja, alles riet behalve de kever die in opbouw is. En dat durfde ik nog wel even voordat hij riet. Maar het meeste dat riet alle keer. Maar een blokje om, denk ik. Nou, altijd goed. Even genieten. Broek je deze beurs nog wel gauw eens? Ja, we gaan eens even, vooral als het mooi waar is. Want met deze raam, als er een dikke praken wetter op krijgt, ja, dan zit je zelf ook niet helemaal droog. Nee, op zich is het hartstikke leuk, hij staat hier een hele protte bekijks. Ik heb wel eens zijn als het vrijgezel is, dan moet je zo'n buskeepje, want dan kan je het vooral niet zat krijgen, want ze zijn helemaal gek van zo'n ding. Ik kijk er wel mee. Ja, waar is warm heen, hè? Gisteren op zitten. Maar dat is wel geniaal met de Ruudse zeepen, hè? Ja, als het vorig jaar of 2 jaar terug gingen we met deze auto op vakantie. En toen werd het zo vreselijk warm, het werd ongeveer 24, 26 graden, zitten we op Oudslediek. Dan zijn de raampjes op een kier. Dat is gewoon heerlijk. Alleen dan ga je wat een verwaaid kapsel als je op het eind van de bestemming binnen. Maar dat mag je er dan maar wat voor doen, hè? Ja, daarom. Het voordeel daarvan is ik weer, je hoeft nooit naar een McDonald's staan. Hoor. Je doet ramen hier, maar je hebt een mullen voor maken en dan ben je klaar. Moest ik even een mooie stoel zetten? Ja, zie je, dit is mijn heerbeestje. Dat is die heer, dit is, ja, dat is die dikke kever op, jongens. Is dat? Dat is die dikke kever op. Nou, hebben wij een mooi plakje zo. Lekker rustig. Ik ben 3 keer hier vroeger geweest. Toen ben ik, maar mijn reg ben ik eruit raken. En toen heb ik mijn kevertje, die heb ik gerestaureerd en die moest spuiten worden. En toen beet ik die auto aan voor de spuiterij. En toen zei die man van, wat is dit een mooie auto? En wie had dat al gedaan? Het laswerk, plamuurwerk. Nou, dat heb ik al zelf ding. Mijn protte geduld en toewijding. En toen zeiden de jongens van, nou, daar krijg je wel aan het werk. Dus je hebt van je hobby ook nog je werkmaatje kent? Ja, zij is het helemaal. Goeie. Ah, goeie. Wat ben je on van? Nee, van Gersmin. Aha, Ja. Ja, dat moest ik weer gebeuren? ja het Gers doen wat hier. Wat is dit voor een programma? Hier? Ja. Hier, verrempel. Ja, zeker. Ja, Jo zit in hier. ja, ik zit in hier. Ja. Ja. Oh, Ja. ja. Dus je bent lekker boeten wat om tisken. Nou, ja. Het Gers moest er even nou, hè? Ja. Ja. En is wat slagen? Ja, het is wat waar. Het is maar mooi opdroegen. Mooi. Ja. En waar komt hij nog gewoon in? En mijn mem komt er onder in. Oké. Ja. Ja, en dit verheer. Ja. Dit is voor hier. Nou. Ja. Klaar. Ik jij hier, zeggen ze. Ja. Ja. Nou, Dus je dacht ik met maar even zien. ik moet denk ik met maar even zien. Ja, Maar je had er zo'n even in spier? ja, ik heb even een spier. Even geen meer naar zijn hoor. Ja. Ja. Want ja, dat wordt een hele toer om dat alleen nog te doen. Dus dat ken ik niet meer. Dus dan komt hij jou even helpen. Hij is bij mijn huis. Oké. Tjo? Nou, dat is makkelijk dan. Ja, nou? En bevalt dat een beetje? Ja, prima. We kunnen best opzitten. Oké. Ja, ja. En wordt het net als die dat het dan uit huis gaat? Of hoe zit het dan? Oh, dat doet er misschien nog wel eens. Dat doet er misschien nog wel eens. Oké. En ben je een beetje onder vrouw? Nee, nog net. Nee. En ben je dan wat op ziek? Nou, misschien wel ja. Ja. Dat komt misschien nog wel Ja, eens. jawel. Hè? Ja.
En help je om de wol eens wat bij? Of? Nou, daar moet je net te volle maar bemoeien. Nee, dat is ik zo. Dat is beter van net, dacht ik. Nee. Hè? Nee. Ze had wel toast, of nee? Ja, ze had wel toast. Dit vindt ze lekker. Hoe kan het dat je een wallaby in een hoes had? Ja, we hadden de mem dus ook. En de mem die had een tweeling. En dat is een skoftje goed ging, maar op een gegeven moment... nou ja, toen moest ze deze er net meer in gaan. Dus die oren die is nou gewoon bij de mem. En deze hebben we al voor het 10e week in huis. Het is krijgt een lietse pop, of nee? Ja. Tenminste, toen we haar krijgt in huis zien, wie ze afhankelijk. En nou wel natuurlijk, maar ze is nou wat minder op ons gericht, denk ik. Toen waren ze echt warme haltes, onder de kleingroepen en een lietspapje. Want zijn ook nog boeren, of nee? Nee, ze waren net de boeren. Nee. Waar leert hij nou het springen? Dat kan ze automatisch wel. Dat zit er wel in. Ja, dat hoor je net vatten van gelokken? Nee, ik geloof het niet. Als het een beetje kan om het waar, dan gaat ze elke dag even naar buiten. Maar ik weet haar net alleen nog. Nee, even wennen. Ja, dat ze toch gewoon haar natuurlijke omgeving went bloot. Want op een tijdje maakt ze weer om. Nee, en dat is gewoon belangrijk dat ze... Ook dat de orendieren, dat ze gewoon eens even zorgen. Ja, hoe reageren de oren erop? Ja, dat gaat wel. Ze zijn nog net echt dat ze gewoon snuffelen of zo, maar... ze reageren net agressief op haar tot nood. Dus dat scheelt. Ik verwacht ze dat dat wel goed gaat. Is er nou dadelijk weer makkelijk te vangen of had er zoiets van nou, liet me helemaal lekker? Ik weet het niet, we moeten even afwachten. Als het net zin had, of wat ze het net zin had, dan is soms maar even geduld. Hè? Hey, zus is bij de mem. Ja, ze heeft ik alweer voort, maar... Komst? Kom maar niet. Goed zo. Jullie een keer. Goeiedag. Ja. Wat ben je mee onderweg? Nou, en in de bak zetten. Hè? Ja. Voor de haaiklanten. Juist, de haaiklanten. Ja. En heb je die in protten? Ja, ik ben samen op en nu hebben we weer al die lege bakjes, dus ja. Oké. Dus je met een berg in? Ja, 32.000. Oh. Die rennen hier al in het loon. Ja, ik heb zo'n hier weinig in, maar daar verderop. Ze komen nou al je naar je staan. Ja hoor. Ja, je bent wel vriendelijk. Ja. Of nieuwsgierig. Maar dan ben je ook wel vriendelijk. Ja, dan beschik je wel wat. Tenminste, dit is dan op de vriendelijke manier. Ja. Huh? Dus, en hoe heten ze? dat weet ik eigenlijk niet. Oh. Hij is geen naam, jong? Nee, nou ja, ik ben officieel met Lohman. Helen. Maar nee, ik weet haar geen naam, jong. Nee. Dus dat ze wel goed, het moeten omstappen? Ja, misschien wel, ja. Ja. Misschien. Maar ja, qua ziektedruk en dat soort dingen, dan in principe dan zou ze eigenlijk in de kooi zetten, maar
Ja, om het diervreugde. Dat botst wel eens een beetje met de. Maar in principe, ik denk dat ze als ze kiezen kennen, dat ze dit doen. Ja. En deze is ontsnapt. Ja, dit is wat een stoute, nee. Maar van die jongen, dan lopen ze staan er gewoon weer naar binnen en dan lukt het hekje open en dan stappen ze er zo weer in. Ja? Ja. Je hoeft net erachteraan te vliegen? Nee hoor. Nee, Gelukkig net. ze redden zichzelf. Oké. Ja. En hoeveel ooien is die per dag? Per dag, ja, gemiddeld een 28 toer ongeveer. Ja. Maar die gaan het meeste keer naar de gruthandel. Ja. En dan, nou ja, en de rest beschik je weer wat kwieterij. Ja. Ja. Dit is een beetje een hobby, wat ik zei. Nee, het is ontstaan. Ik wil mij een motor kan bouwen, dat wie een motor met 6 pond. En dat doen we broeken. Nou, dat weer wel aardig voor eens een keer een dwarfsfeest of iets dergelijks. En, maar toen hiek dat motorke, dat hiek een kleer met een 6 pondje eraan. En ik denk van jongens, maar ik wil litser kennen. Dat toen had ik een litser gebouwd, dat is deze ukkepukje, hebben we toen gebouwd. En toen hingen we dat kleer, met remkes en verlichting en alles erop en eraan. Ik denk, nou wil ik toch nog eens een keer proberen om nog litser. En toen is uiteindelijk Hummeltje ontstaan. Hij is 49 centimeter lang, hij is 39 centimeter hoog. En ik zet uiteindelijk, met het zittingje zet ik 21 centimeter van een groen. En dan moest ik me dan nog een beetje opteren om daarop te rijden. En dat voelde net daar. Dan ben we gewoon die hard proberen. Maar let me zeggen, het is aan het proberen tak om en verder hadden we er nooit op rijden. Want toen gaan we dan uiteindelijk heel Nederland haast terug. Tot zelfs op een gegeven moment is er naar New York geweest. Naar een tentoonstelling van een grote fabriek uit Jardenveen. Hoe is het nou om op zo'n lietsmotor te rijden? Lijkt me net echt comfortabel. Nee, dat is heel moeilijk. Heel moeilijk. Ik geloof ik net dat ik het nog bij proberen maak. Ukkepukje, daar is wel op te rijden, wel er iedereen. Dat valt nog wel wat aan. Maar deze dan mag je het opteren. Nee. Ja, maar je bent toch wel benijd, hè? Ja, dat ook wel jou. Dat snap je over zelfs wel. Als je 24 jaar lief, wie wij er net bij? Nee. Nou, zullen we het misschien nog proberen maken. Maak het aardig goed voor zo'n lied, denk je? Gaan we het proberen? Had je maar voorzichtig door.
Is het leuk? Waar je dat toch? Nog 24 hier. Het is wel op het slagen hoor. Dit is dan de laatste keer, hè? Goeie. Wat ben je aan van? Nou, dat kent dan misschien. Morgen laat alles hier toch weg. Nou, had je naar de BM zorgen? Ja. Er zit net zo vol meer aan. Nee? Er zit net zo vol meer aan. Dus het meeste laat je wel. En heb je wat zin in de winter? Ja. Ja? En dan lekker weer even rijden. Halfsterrentochtje. Een halfsterrentochtje? Ja, zeker. Dat kent er nooit op jouw leeftijd. Nee, maar ik probeer het wel. Ja? Ja. En hoe oud ben je jou? 21. Ja, van mijn vrouw weet net. Maar ik denk wel dat ik het probeer. Je krijgt er glimmeegjes van. Ja, ja. Oh, het is zo bijzonder. Je weet er net hoe gevoel dat is. Dat je daar in die vlakte staat. En het vriest 15, 16, 17 graden. Ja. Nou, dat mij beleven. Dat is een gevoel. Ja, daar word ik nog emotioneel van. Ja. Dat is zo bijzonder. Brak in de kier. Ja, werkelijk. Ja. Ja, als je de kans krijgt, dan mag je dat proberen. Nou, dat blijft. Ja, lekker eten. Nou, ik ben dus zo'n 90. En ja, het hart is hartstikke stream in. Dus als dat opgaat, dat is het oer. Maar ja, mijn zus die, is al jaren ziek. Dus dat is ook altijd een zware kindje. Nou, mijn broer, die gaat rustig zijn eigen gang. En die doet de pleits. En zijn meeste, dat is in alles. En we kunnen ontzettend goed opzetten. En kennen de vrouwen wat lekker eten sieren? Heerlijk, jong. Je hebt net een beetje. Oh. Het is je vraag, hè? Dat is wel goed. Nee, een hudde werken. Maar geen hard werken, hè? We hebben vaak werkdagen van kwartier of 5 tot jongens jaar behalven. Zo. Dus dan maak je echt wel wat in het leven. Ja. Dan maak je er geen bunker in. En zwaar je erbij wat goed voor jou? Wat loer? Hij vraagt of wij goed op men passen. Als wij even goed op Als wij goed op men passen. Geweldig, ja. Ben hij beter. Maar ik ga het altijd best voor hem doen. Ja, ja. Krijg ik goed. Dus je hoeft dan net naar het bejaardentehuis? Zolang we het dwang kunnen, dan bloot ze thuis. Ja. Want als de verplant zijn orde ben, dan is het gauw gebeurd. Het is voor ons heel kostbaar, dus dat is het uiterste beste van om als zo goed mogelijk te verzwaken. Ja, het is voor ons het mooiste plakje van de aarde. En elke keer dit je door de thuis koffelt, zei het lijkt het hier een paradies wel. En is het voor jou ook een paradies? Nou, om het echt paradies te maken, kost het wel heel veel inspanning. Dus dat is,
de middenkant van het paradijs. Ja. Ja. Nou, dit is de oude pronkkamer van de plaats. En je sliep, joh? Ja, ik sliep hier, want dit huis had geen slaapkamers. Dus ik neem bij tafelig tot de oude manier van sliepen in de bedstee. Dit is dus het plakje wat ik straks weer verteer. Maar dat is wel heel liets, net? Toen besef ik mijn knie. Daar pas ik best in. Hij is 71 en ik ben hier 63. Ik ga 6 centimeter hoog. Oh, dus je lees ik naar om? Ja. Want dit is jouw plak? Nou, dit is eigenlijk de huiskamer. Maar omdat ik dus net meer bij de trap opkomen kan, moet ik wel onder een bed vinden. Oké. Wat mankeert er dan aan jou? Ik dat me net vertellen. Oh, oké. Een hele grote ME en de rest. Dus je maakt het heel rustig aan dan? Ja. Heel beslist. En hoe bevalt het om je zat te waaien? Oh, prachtig. Oh, bij het die zon niet zien. Help je het nog heel lang in? Ja? Ja, zeker. Ja. Want het is toch wel een beetje ongewoon, zo mooi zussen en broer en een man. Er zijn wel meer mensen die daarover vallen. Ze vallen me lekker. Dat hindert mij niet. Ik kan het heel best vinden, dus dat is geen probleem. Jo, hey, had ik werkelijk skinleeg eten, hè? Ja! Gosje mijne. Hoe krijg je het zo voor elkaar? Draaien. Ja! En zonder de tongen er terug, hè? Kijk nou. Goeie. Goeie. Is dat jouw kat? Nee, dat is mijn kat net, nee. Hij is hier van de buurt. Hij zit hier altijd en ja, de klant niet moest wat, hè. Dus ik vind het net slim zolang dat we net naar binnen gaat. Oké. Dus, maar voor de rest maakt het me niks uit. Hè? Zij hangen op een kap in een prullenbak zo'n beetje. Ja, dat er wel vaker, ja. Nou ja, had er dat door, dan stuur ik hem een futje. Hè, voorzichtig. Ja, dus vind je wel een mooi beestje hier, hè? Je hebt er een beetje bij, toch? Ja. Hè? Kaarten en vis. Nou, dat gaat er toch, zit wel? En hij trekt wel uit. Maar jou moet hem dus in de gaten houden dat het de winkel net is? Ja, nee, hij maakt de winkel net in. Nee, dat gaat net zo, hoor. Zo had hij ergens maar hier, de kaarten hier, maar net, hoor. En wat is hier dan? Zin hem? Ah, ik zie niks. Oh. Nee, dan gooi ik wel een handdoekje naar hem daar. Dan schrik er even en dan haalt het er wel uit. Hè? Zo doen we dat dan een beetje. Hoofdstuk 1. In de verte lag het dorp Borgerlo te sudderen in de late namiddagzon van een ongewoon warme dag in mei. De lucht trilde boven de weiden, de oude eiken in en rondom het dorp waren in een dreigend waas gehuld dat op het naderend onweer duidde. Afien Berens zette een emmer met voer in de kruiwagen, pakte de handgrepen en duwde het vehikel het erf af van hun boerderij de Hoge Es. Ik ben aan het breien, sokken. En ja, ik kan niet alles meer wat ik wil. En toen ben ik met sokken begonnen te breien voor kennissen. En op plaats dan zit je altijd te breien en te luisteren naar het boek. Dus een droom jou helemaal fut? Nou ja, dan lees ik. Ik hoor het voorlezen en ik zit te breien. En nou, daar kan ik uren mee bezig wezen. Ja? Ja. Ja. En als het mooi weer is, dan ga ik op rolscooter.
En dan ga ik even rijden. En zo ga ik dan rond. En er komen mensen die vragen dan, mag ik een paar sokken van u? En dan mogen ze uitzoeken achter. Ze zijn er in het rood en in het groen en in het blauw. En dan de gewone kleur. En dan zoeken ze zelf uit. En alle maten zijn er ook. Heel mooi. Mooi, hè? Ja, die reden ben ik wel mooi. Ja. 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 Ik vind dat ik altijd geweldig dat je zo mooi bij het paard bent. Ja, oh, ik kan niet veel meer, omdat en ik niet meer... winters ga je ze breien of zo? Ja. Ik denk dat je altijd doorbreien. Ik rij altijd door. Oh, ja. En dan zijn er mensen en dan reizen met autohandje. Mag ik even een foto nemen, zeggen ze. Ja, geweldig. Ja. Dat is toch leuk. Dat zeg je dan, moet je ook En ik... Ja. Nou, het is leuk. Ja. En hoeveel verkeep je nou, hoeveel zakken? Nou, ja, dat is heel ongelijk. Maar dan ben ik er eens uit en dan zit je niet de hele dag in huis. En je spreekt dus met de mensen. Je krijgt soms hele verhalen te horen van mensen. Dan moeten ze even met je wat praten. Nou, en dat is heel leuk. Ja. Anders ben je altijd alleen thuis. Dus als het een mooie dag is, dan ga ik op middag eventjes rijden met het ding. Maar die sokken zitten er altijd op. Dus ze kunnen ze kopen of... Het is meer, nou ja, dan heb ik een doel om weg te gaan. Sjoest wat? Nou, nog niet. Maar ze zitten hier wel? Ja, oh, zeker wel. Het is een heel mooi weilandje. Is deze kaart er nou speciaal van maken? Ja, zeker. We hadden een methode nodig om ze te kunnen meten. Of ze kunnen tellen zonder ze te verstoren. We tellen de worm omdat de goudplevier, dat is eigenlijk, of de wilste, dat is eigenlijk een van de grootste wormeters van alle weidevogels. Maar die goudplevier is de laatste jaren eigenlijk vanuit het binnenland van Friesland eigenlijk verdwenen. En juist aan de kust zijn ze meer toegenomen. Of in hogere concentraties. En we willen weten waarom ze dan bepaalde weilanden links hebben laten liggen. En we denken dat het te maken heeft met voedselaanbod. En dus met de wormen, omdat ze eigenlijk alleen maar worm eten als ze hier zijn. Hoeveel worms had je intussen al teld? In totaal? Ik zou het echt niet weten. Een paar duizend. Ik heb al heel wat kilometers met de kar afgelegd. Dus... Ja, hoeveel kilometer al? Oh, dat is ontelbaar. Ik denk alleen dit najaar, want ik heb met vorig jaar begonnen. En dit najaar heb ik al bijna 5 kilometer afgelegd.
Is het al een protte warm sjoen? Ja, al een het beste. Ik zit nu op 3. Dus hier nog één. Beetje een magere vangst, of net? Dus nu, nou, het valt mee op. Het is nog niet zo laat op de avond, dus we moeten een beetje wakker worden. Hoe gek moet je wezen om op een karre te lezen om worms te tellen? Nou, aangezien er weinig mensen zijn die het doen, moet je denk ik best wel gek zijn, ja. Droomst nou s'nachts ik nou worms of nee? Soms wel, ja. Als ik soms heel veel wormen heb gehad, dan duizelen we nog voor de ogen. Ja. Ben dat een mooie droom of ben dat nachtmerries? Nee, dat zijn hele mooie dromen. Nou ja, we hebben een keer in het Wap. Ja, in Ier. Toen verveelden wij ons, ja. En toen interviewden we wat mensen en vroegen wat vragen. En toen hadden we toch maar ook al, ja, liep het wel wat op heer, dus een beetje maar, ja, nodig op heer. En hoe gaat het dan? Nou, dan vregen we wat vragen en dan is het de bedoeling dat we een antwoordje. Ja, die ene die filmde hoorde, die had een geluidsding en de andere had een map. En zijn oor had een microfoon. Ja. Nou, dan maken we maar een paard, of net? Ja. Dat is weer wat dus. Goedemorgen. Goedemorgen. Oei, wij moeten heen. Over heer. Oh, glas van de Nou, en? Is dit echt van heer? Echt van heer? En we moeten een keer vragen stellen. Nou, dat kan wel, joh. Nou, wat is jouw lievelingshobby? Lievelingshobby. Nou, jongen. Jongen. Wat is er nou zo mooi, jongen? Nou, daar kerst Oesa blied van worden. En ja, maar ook als jongen dat het bient. Je moet even vrij als een stukje jongen. Oh nee. Mist een stukje helft mee. Nou, het hele lied. Ja, het hele lied. Het hele lied. Oh, dan moet ik even de wijze. Hoe begint dat hartstikke weg? Het werd dienen en ik viel mij vrij. Ik sjoeg naar dij en de lakens naar mij. Hey, het is heerlijk daar. Ze moesten de stal even zien. Ze is zo'n mooie stal. Weet je wel weer om dat een stukje vers zetten? Nee? Nou, Ja. Nou, kan ze lezen zien, hè? En als ze er net vers zetten, dan hang je de stutten in de strand. Tja, ook niet eens omheen. Dat loze skinnen. Zie je dat wel? Kom je goede moment. Dat komt zo'n goede moment. Ja, het komt een goede moment. Heb ik nog hobby's? Hobby's? Jongen toch. Ja, als jongen hier kan zijn. Nou ja, hobby's. Ik wil heel graag een detectivefilm zien. Detective. Detective, ja. Prachtig. Nou, dat vind ik ook wel mooi. Ja, dat vind ik altijd wel spannend. Hoe ze daar zo mooi uitziet. Ja, dat is zo. Ja. Nou, bedankt. Bedankt. Nou, leuk dat je hem hier even herkennen. Nou, hoe vond je hem met Genjoet? Nou, goed. Ja. Goed. Wil je hem later je werk nog van maken? Nou, dat weet ik niet. Dat weet ik niet. Ik denk het net. Want ik wil het laatst voetbal willen. Kijk, kijk. Vind ik leuk. En daarna ook Ja. Dat voel ik helemaal niet. Pizza koelier. Kijk net. Nee, kijk daar. Ja, ik wil wel voetbal, maar ik wil familie inreizen worden, dus ja. Dus we gaan sowieso nog een protte van je mjern, Jerk. Ja, hoop het.
het oude kanon voor de laatste maal dit seizoen zal worden afgevuurd. Net stenen, er even heen. Goeiedag. Wat ben je aan, man? Nou, ik ben het onderop van Joen het kanon zitten weer, hè, bij eerste Joen. Het is Joen het einde van het seizoen weer. Dus omdat hier in Sleert altijd een lichtjesavond. Oké. Dus jij bent omroeper? Ja. Krijg je ik? Ja, je bent omroeper, maar je bent op een hele andere manier als mij vanzelf weer, hè? Je moet die elektrische dingen erbij hebben, zo wij doen het nog zonder. Ja. Want jouw razend roer, hè? Nou, het is geen raad, het is gewoon wat luider praten, hè? Oh ja. Ja, maar als je oefen je, hè? Al die wat oefen je, dan lukt het steeds beter. En hoe oefen je dat dan? Nou, dat is vooral met harde wind dan buiten staan en een schöne wind razen, hè? Zo, en dan leert dat wel. Dus komt 8 uur naar de molen, waar het oude kanon zal worden afgevuurd. En wat vind je nou leuk aan het werk? Nou, zo, ik werk het een hobby, maar het is heel leuk. Je ziet altijd meesken zijn semmers, je bent hoofdzakelijk semmers bezig. Ik doe een soort rondwandelingen, maar al die meesken die hebben altijd een soort plezier. Die komen met plezier hier in het leert en je hebt ik wel, hier in het leert schijnt altijd de zon. Hè? Dan zeg ik wel eens de rest, hier moet je altijd wijzen, want hier hebben we geen regenwater. Oh ja. Het is hier weer droog. Ja. Ja, je moet niet erboven zijn, want het is droog. Ja. Maar ik probeerde de zin even te zieken, maar dat slagen. Nee, maar die komt er hier nog bij. Oh, die komt hier nog bij. Achter de wolken schijnt de zon, dus we moeten maar op aan. Nou. Ja. Ja. Ja, ook heel mooi verteld. Ja, maar je moet wat optimistisch blijven. Okay. Daarom heb ik de paraplu bij me, want joh, als ik hem niet bij me heb, dan krijg ik water. En dan heb ik hem bij me en dan bloedt het droog. Hè? Je bent een wiesman. Ja, nou, ik heb meestal wel gelijk. Piet Paulus, maar die zit er wel naast de laatste dagen. Maar ik heb er altijd wel aardig vreten, jongens. Dat is altijd hier in geleerd. We hebben nog nooit in al die jaren wanneer dat we het kanon zitten hebben we op vreten, jongen, om 8 uur en nooit rijden met de hand. En dat komt omdat jou de paraplu mooi hebt? Dat zal maar gooien. Jo zit hier maar mooi met deze wien. Dat is wel goed, hè? Het had eigenlijk wel weer wat. Het is, nou zie je het meest in de zee. Anders is het een sletje soms en nou is het wat wilder. Ja, ja, want je hoort er wel van? Ja, dat vind ik prachtig. Ja, ja, van Huddewien? Ja, je hebt er wel wat bij, hè? Ja. Hoe wilder, hoe mooier ook dat zien. Nou zitten jullie hier bij de toiletten, maar ga je wel eens even echt met de kop in de wind? Jawel, even lekker bij de zeekeurje, hè? En bij de dikhoorns, ja. Ja, en ik wil op dagen dat je hier werkt, dat je dan even de pier op gaat? Nou, dat kan heel enkeltjes. Die tijd krijgen we nou weer, hè? Dat we even ertussenuit kennen. Maar simmers kan dat net, hè? Dan is het druk. Je hebt er maar een lekker kacheltje bij, zeggen. Ja, nou, die kennen er op het ogenblik wel bij, hè? Je moet jezelf maar wat verwennen, want anders... het is te koud op het ogenblik, hè? En maak je nou ook al de huisjes kennen?
Ja, dat hiet het even de balans en scan houden, de hele zaak. Hè? En vind je het mooi werk? Het is wel interessant werk. Het is soms mooi, het kan ook wel eens minder mooi wezen. Dat de meesten wat mopperen of dit of dat, maar over het gehele, ja, wel interessant. Toen treft een heleboel mensen, hè? Ja, wat vind je dan interessant of leuk? Nou, die gesprekken, Frans en Duitsers, Engelsen. Ja, en dan vertellen de meesten vaak ook wel hele verhalen. Hè? Je moet er zelf ook dwaren te praten. En dat doe je wel? Ja. Je leert de taal er ook nog wel wat mee, hè? Het is een leerzaam beroep. Ja, het is echt... Ja. Goeie. Goeie. Wat ben je hier onder van? Schoonmaken, meneer. Schoonmaken? Ja. Maar wat maakt je dan als kind? Douche schoonmaak ik, meneer. De wat? Douche. De douche? Dat ga ik doen. Maar dit is toch een auto? Ja. Maar dan moet er toch een auto in? Ja, even schoonmaken. Oh, zo. Ja. Dan moet dat even afbrand. Hoi. Kist die vrouw dat even van het spuitje? Nee. Mag niet. Oké. Je hebt meer werk. Ja, dat is niet leuk. Ja. Oké. Waar is dat? Mijn Henk. Mijn werk gemaakt. Oké. Met dit over. Hey. Ja, dit is mooi. Ja, dat is ook. Hallo. Hallo. Ik ben baas. Ja, wij zijn een kameraad van mij. Oké. Hoe lang ben je nou? 15 jaar, ja. 15 jaar? Ja, 15 jaar. Alleen een vreedkanter. Ja. Maar dan helpt er hier wat. En dat vindt hij mooi. En dan krijg je wat boecenties, hè? Ja, ik heb meer. Ja. Ja. Maar dit is wat sfeer op vreed. Ja, hele beste jongen. Ja, nooit moeilijkheden, hè? Nee. Ben je het voetbal hebben we hè, met die beiden. Ga je nou van Heffing? Ja. Nou. Ik vind het mooi. Je bent een protte boeten? Ja, geregeld. En wat doe je dan? Van alles. Dat weet ik. Ik wil helemaal niks meer doen. Het wordt niet. Niks meer doen? Nee, ik wil niks meer doen. Ik wil helemaal niks meer doen. Helemaal hij vergeet dat ik wil niks meer doen. Nou, de hoeren. Ja, naar de hoeren. Dus ik ben woordzoekers en hoeren. Nou ja, maar dat in die tijd heb ik gewoon, ik ging vroeger altijd naar de hoeren. Gegeven nog een keer horen, ja, nou dat heb ik goed niet, hè. Jullie hebben ik werken, hè. Wat ik aan heen, wat er dan heen? Getrouwden? Komt ik een kleeuw? Nee. Je bent nooit trouwd geweest? Nee, jong, nee, wat gaat, nee. Hoezo net? Ik heb met 2 uur, die doden beiden, en met mensen weet ik ooit mijn broer of hand, ik en net een man gereden. Nou, ik denk, nou weet ik het wel. Ik heb me gooid, maar ik heb 2 vingers aan mij. Ik kom nooit bij mij in thuis. Kijk nooit bij mij in thuis. Met die beide hadden van dit net een man gereden, want hij was een man gereden, hè. Dan zeg ik beide mij gereden en die ene ik op hebben. Dat wie woorden al, ja. Maar die man weer wat jaloers met denken, die wil mij niet kwijt. Dus ga je weer niet meer, hè. En ik weer de boeren om samen te zijn. Nou, ja, goed.
Opnieuw, hier. Dus jouw man had er eigenlijk wat verzwargen dat jou net trouwen? Ja, zo. Ik ben weer een domme vrouw, maar een waardige vrouw. Ja, ik zei het eruit, maar dat hebben ze geen ergens nou. Ja, ik mag het net zeggen, misschien met wie was het. Dus nou man je jou hier altijd mooie broer? Ja, uit Noord, nou. Uit Noord. Ja, maar dat was heel. En hier jou ook een vrouw hebben om eigenlijk? Krijg als je broer? Nee, dat heb ik nooit omzoend. Dat heb ik nooit omzoend. Nee, hè? Ik net naar de hoen? Nou, nee. Oh, nee. Nee. Kun je een beetje opzitten met je broer? Als er niet in het zelf eigenlijk bij de straat. Pak je hem bij de straat? Ja. Ik wil net onder hem staan. Dat is de baas. Ja? Ja, dat is de baas. Maar jou bent ouder. Ja, nog dat zei ik niks. Maar ja, hij had altijd het melken en de borkerij regelen en de handel. Ja. Maar heb je wat een mooie oude thuis, hè? Ja, omdat ik je nog dan hang ik me op. Dus, en ik hing je nog net. Ik heb 2 auto's in houden. 2 touwen in houden. Eén voor de honden en één voor mij. Ik ging de hond eerst over en dan hang zo. Zo leef ik. Nou daar, mooi stil, joh. Ja, mooi stil, Jet. Hij is een poeselboek op. Ja, je bent die man. In me weg. Doe die man op. Nou, ik weet het niet. Ik weet het wel. Dus zeg je het hier wat mooie man? Dat is zo maar. En dan heb ik nog een fototentoonstelling. Ja, maar dat heb ik geen Jan tegen. Als er net een naaktfoto van mij komt, dan gaat die fototentoonstelling net erop. Dus. Dan gaat het net erop. Nee. En, dus je wil nog een naaktfoto van jezelf erin hebben? Ja, ik wil een naaktfoto van mezelf. mezelf. Wanneer douche jij? Als ik naar de hoeren zei. Maar hoor net. Nou, ik zei dat is net vaak mee, hè? Nee. Kom je naar jezelf kijken? Kom je naar jezelf kijken? En daar zijn jullie met sibbelen. Sibbelen gedekt. Ja. En hier zitten jullie te eten. Ach, gelukkig leuk. Ze zijn de meest fantastische modellen die er zijn, want ze hebben altijd geduld. En ze gaan ook altijd door met praten tegen me. Dat is soms moeilijk. En dan krijg je dat soort foto's. Omdat hij dan wijst Johannes me iets aan en ik ga door met fotograferen. En dat is toch wel grappig. Ze vindt jou dus een model? Ja. Maar dan ga ik goed niet zo aan, als er net een naaktfoto komt, dan gaat die tentoonstelling net erop. Ja, en ik ben wel bereid. Alleen, ja, nou dan moet het wel gebeuren. Nou, dan maken we helemaal direct met een grap van het, dacht ik. Ja, dat is... Hij heeft gewoon een hele grote mond. Ik denk niet, Johannes, dat je het echt wil. Nou, blijf eens samen. Ja, nou, ik wil wel iets verklappen. Johannes die gaat naar de kerk om vrouwen te ontmoeten. Als je hier... Yes. Is dat zo? Ja. Ja. Wat zou je in de kerk is dat mooie vrouw dan met. En dan zie ik mijn omke zei er weer bij hem. En hij zei ook een keer mooi om Johannes. Dan zie je in de Bonneface-kerk. Hij zei, wie vindt Tom Johannes hier nog een mooie vrouw? En dan zit ze zwart niet meer zo gelepen best wel. Ik zeg, hier, schat, wat daar is hij. Die Tom Johannes niet mooi, hè? Niet mooi. Nou, hij zei, dan kom ik hier nooit weer.
een pad Nou, dan ben ik daar al. naar de... Ja, dan moet het safari. Wat is dat hier? Maar heb je dan wel eens wat succes, hè? Nee, ik ga horen nou. Gewoon, Nou, nee, dat is overdreven, dat is grootspraak. Daar zat ze nu en dan zat er best wel een aardige, want ik ben ze nu Oh ja, mee nou, geweest. heden ik nog weer. Jij bent nou. Heden ook nog? Dan moet ik weer eens komen fotograferen in de kerk. Nee, niet. Ja. Oh, dat weet toch die Poolse vrouw, denk ik. Dat moet je niet zeggen, joh. Ja? Ja, dat weet een Poolse vrouw. Dat moet je niet in het algemeen zeggen. Ja, die Poolse vrouw die wil leren rijden rond in En is dat, wel... Maar hij had dus een grote molen, maar een liets hartje? Eigenlijk wel, ja. Ja. En met Robijn heb ik... Ze doogt niet, hè? Ik deug niet. Zij het zo in de gaten. Ik deug wel. Dat zo in de gaten. Ja, Met Robijn ben ik 3 keer, hebben we samen de stille omgang in Amsterdam gedaan. Ja, van vaker, denk ik. 3 keer. Oh, 3 keer. Ja, jij hebt het vaak gedaan. Je hebt zo'n ding nog een keer bij me geslepen. Wat? Je hebt zo'n ding nog een keer bij me geslepen. Even in het Nederlands. Jullie zullen ook nog een keer bij elkaar slapen. Ik denk van niet, nee. Nee, ik denk ook niet dat dat altijd weer te sprake moet komen. Ze doet het. Het gaat hier... Ze doet het niet. Ze doet het niet. Nou, klets maar lekker met het.